Toen Renéetje buiten speelde, zag hij plots een vuile hond en zijn kinderhandje streelde het haveloze dier terstond. Het beest keek met zijn hondenogen dankbaar naar het lieve kind. Het was alsof hij zeggen wilde: eindelijk heb ik een vriend. Samen gingen ze toen huiswaarts, het vuile hondje en René. Maar zijn vader zei: die straathond gaat mijn huis uit, weg ermee. Na veel bidden en veel smeken gaf papa toch zijn fiat. Dolgelukkige René heeft nooit een trouwer vriend gehad. Op een middag werd de kleuter ziek uit school naar huis gebracht. Voor het bedje van de peuter lag de straathond dag en nacht. En Renéetjes kleine handjes, het was of hij daar troost bij vond. Streelde dikwijls als hij pijn leed, urenlang die vuile hond. Op een nacht is hij gestorven, tot zijn ouders groot verdriet. Toen Renéetje werd begraven, zagen zij het hondje niet. Maar toen zij het graf bezochten, op dat kleine plekje grond, waar hun lieveling lag begraven, vond men daar die vuile hond.